bel gelezen. Een kwajongen eerste klas, zonder angst of vrezen. Jongens, ik zing hier mijn liedjes voor jullie. Luistert eens even en staakt eens je spel. Het zijn maar gewone, eenvoudige deuntjes. Simpele versjes, dat hoor je toch wel. Ik zing blijde, heldere schaterlach, weergalmend wijd en zijd. Getuigd van frisse levenslust, van jeugd en vrolijkheid. Ik beklaag hem die niet lachen kan met schaterend geluid. Die met een boos gezicht zijn oor voor jubelend lachen slijt. Kleine Wim is een aardig ventje, hij is nauwelijks 4 jaren oud. De kleine baas is een leuke snuiter, van wie een ieder heel veel houdt. Kleine Wim kan zo aardig spelen, met het poesje zit hij op de grond. Hij pakt het lieve katje bij zijn staartje en zwaait het 100 keren in het rond. Als jij nog weer eens zo gek durft te doen, dan krijg je een pak slaag met mijn zondagse schoen. Je kleed je nu dadelijk heel netjes aan, dan heb je nog tijd om naar school toe te gaan. Toen ging Jaap naar school en heeft braaf daar geleerd. Maar schoolziek zijn heeft hij nooit weer geprobeerd. Gistermiddag dacht ik zal de markt eens overgaan. En daar zag ik toen een man met sinaasappel staan. Haal maar het 6, riep die koopman. Nou, dat was royaal. Ik nam 6 appels van de kar en ging toen aan de haal. Sinterklaas, vergeef me maar, die zal ik verzuim. Als ik maar voor mijn Sinterklaas een mooi cadeautje krijg. De meester wilde eens gaan zitten. Er stak een spijker uit zijn stoel. Ik dacht, dat gaat hem zeker pijn doen. In elk geval geen fijn gevoel. Dus voor de meester kon gaan zitten, trok ik de stoel opeens opzij. Hij zat toen netjes op zijn billen, maar meestertje was niet zo blij. Een stevige Hollandse jongen is altijd vol kracht en vol vuur. Die heeft een paar stevige vuisten en kijkt nimmer treurig of zuur. Een degelijke Hollandse jongen van echte oud-Hollandse bloed. Die maakt met een ander geen ruzie, maar slaat hem finaal op zijn snoet. Zo gaat het in de wereld, jongens die ondeugend zijn. Hebben meestal lieve moeders, maar ze doen haar dikwijls pijn. Iedere avond dekt zo'n moeder warm en zacht haar jongen toe. Ja, de grootste schat op aarde is zo'n lieve beste moeder. Wel wou Sam de deur uitlopen langs de arme winkelier, maar die greep hem in zijn kladden. Schreeuwen hielp geen ene zier. Schreeuwen hielp geen ene zier. Ik zal je leren, kleine snotneus, koekjes onderaan je rug. En zo kreeg ons poefje inderdaad nog iets terug. Inderdaad, nog iets terug. Ik ga nu naar een groot kantoor met een herenhoed. Wie daar wat van te zeggen heeft, die timmer ik op zijn snoet. En voor het laatst vaarwel mijn school, want nu begint de grootste jol. Salut en hou je goed. Dat is Pietje Bel. Pietje Bel, dat is een vechtersbaasje.